Veel mensen denken dat 5G niet veel meer is dan een opvolger van 3 en 4G. Maar 5G is wezenlijk anders. Op frequentie, op vermogen en op techniek. En over alle drie de punten worden leugens verteld. En daar gaan we in deze video op in. Voor 5G worden steeds drie frequenties genoemd. De 700 MHz, de 3,5 GHz en de 26 GHz. De bovenste twee, oftewel de laagste twee frequenties, zijn ongeveer de frequenties die ook al in gebruik zijn voor 4G en wifi. En om die reden zouden ze dan geen kwaad kunnen. De derde frequentie, de 26 GHz, is een veel hogere frequentie en daardoor ook veel schadelijker. Maar steeds wordt ons verteld dat we ons daar geen zorgen over hoeven te maken. Want voorlopig worden die hoge frequenties nog niet gebruikt. Als we echt de vraag stellen over het binnendringen van de straling in ons lichaam, dan wordt er gezegd dat 5G niet zo gevaarlijk is. Het dringt namelijk niet zo ver het lichaam in, omdat er een veel hogere frequentie gebruikt wordt. Dan is hij ineens weer wel in beeld. En dan is er nog de 60 GHz. Een veel hogere en dus veel gevaarlijkere frequentie. Maar in alle documenten en in alle toespraken wordt de 60 GHz verzwegen. En de twee hoogste frequenties, de 26 en de 60 GHz, die zouden dus beide in Nederland voorlopig niet van toepassing zijn. Maar in 2019 zijn beide frequenties in diverse steden getest. En als u daar in de buurt geweest bent, bent u daar gewoon aan blootgesteld. We hebben zojuist aangegeven dat de laagste twee frequenties ongeveer dezelfde waren als van wifi en 4G. En er wordt aangegeven dat daarom ze niet schadelijk zouden kunnen zijn. Maar dat is dus niet waar. Stel, u pakt uw lievelings-cd en zet deze aan. Dan kunt u daar heerlijk van genieten. Maar wanneer u dezelfde cd nog een keer afspeelt, maar met het volume op max, dan doet het pijn aan de oren. De frequentie is in beide keren hetzelfde. Het is namelijk dezelfde cd. Het is enkel en alleen het volume dat veranderd is, oftewel het vermogen. Het is dus het vermogen wat bepaalt of iets aangenaam is of irritant. En voor straling is het niet anders. De muziek staat voor sommige mensen nu al te hard. Zij zijn nu al ziek van de straling. En de komende jaren gaan de telecombedrijven de volumeknop nog eens flink opendraaien. En dan is het voor niemand meer aangenaam. Maar hoeveel gaat dat vermogen nou omhoog? Stel dat we de straling van nu zouden kunnen uitsmeren over de aarde en dat dat 10 centimeter is. Gewoon lekker pootje baden. Dan is de straling die we in pakweg 2025 en waarschijnlijk al eerder hebben 165 meter. En dat is dus gewoon verzuipen. Maar 5G gebruikt ook een wezenlijk andere techniek. En een van de technieken die wordt gebruikt is bundelvorming. Laten we eerst eens kijken wat dat is. Laten we eens uitgaan van de volgende situatie. Persoon A staat te bellen met zijn mobiel. Een paar meter verderop staat persoon B. Die is verstandig, hij heeft niet eens een mobiel. Bij 4G wordt het signaal vanaf de mast naar de persoon met de mobiel gestuurd. Maar de persoon zonder mobiel krijgt hetzelfde signaal, oftewel dezelfde straling over zich heen. En er komt nu het verkooppraatje van 5G. Het signaal gaat namelijk enkel en alleen naar de persoon met de mobiel. En iemand die een paar meter verderop staat, zou het signaal niet ontvangen. Maar hoe werkt het nu? En is het ook inderdaad waar? In werkelijkheid bestaat een 5G-antenne uit meerdere kleine antennes, meestal 16. De signalen van die 16 antennes kunnen elkaar versterken of uitdoven. Ze versterken elkaar in de richting van mannetje A, met de mobiel. In alle andere richtingen doven ze elkaar juist uit. Om het verhaal dadelijk wat begrijpelijker te maken voor iedereen,
doen we net alsof er slechts 2 in plaats van 16 antennes zijn. Laten we nu eerst eens kijken op locatie A, waar het mannetje met mobiel staat. Daar zouden de signalen elkaar moeten versterken. Stel, dit is een willekeurig digitaal signaal. Dit wordt uitgezonden door de eerste antenne. De tweede antenne zendt exact hetzelfde signaal uit. We kunnen nu deze twee signalen optellen. En je ziet, we krijgen nu hetzelfde signaal, maar met een veel grotere amplitude. Het signaal is dus heel erg sterk op locatie A. Gaan we nu naar locatie B, waar iemand staat zonder mobiel, is het signaal op de eerste antenne exact hetzelfde. Op de tweede antenne staat hetzelfde signaal, maar precies tegengesteld. Als we deze twee signalen nu optellen, krijgen we een signaal dat overal nul is. Een stralingsmeter zal overal nul aangeven. Stel, deze doos is een stralingsmeter. Hoe meer straling er is, hoe meer de doos uitwijkt. Stel, we staan op plaats A, waar de man met zijn mobiel stond te bellen. De eerste antenne geeft een kleine uitslag naar de ene kant. En dan naar de andere kant. En dan weer naar de ene kant. En dan weer naar de andere kant. Maar we hebben 2 antennes. Dus dan gaat hij iets meer naar de ene kant. En iets meer naar de andere kant. Iets meer naar de ene kant. En iets meer naar de andere kant. We hebben dus een sterk signaal op plaats A. En u snapt dat met 16 antennes het signaal nog sterker is. We gaan nu naar plaats B, waar de man zonder mobiel stond. De ene antenne geeft een signaal aan de ene kant, maar de andere antenne geeft een signaal dat precies tegengesteld is. We hebben een signaal en weer niet, en weer wel en weer niet. En u ziet wat er gebeurt. De doos blijft perfect stilstaan. Er wordt dus geen straling gemeten. Maar nu hoor ik u zeggen, mijn hoofd is toch geen doos? Nee, maar wat dan wel? Uw hoofd is meer als een ballon. En laten we nu eens kijken wat er dan gebeurt. We staan weer op plaats A, waar wordt gebeld. Er komt een signaal van de ene kant en een signaal van de andere kant. Maar we hadden 2 antennes. Dus we hebben een groter signaal van de ene kant en een grotere van de andere kant. Een grotere van de ene kant en een grotere van de andere kant. En u ziet wat er gebeurt. Het is dan ook niet gek dat u na het bellen zich een beetje duizelig voelt. Laten we nu eens kijken op plaats B, waar de man zonder mobiel staat. De ene antenne geeft een signaal aan de ene kant en de andere antenne geeft het signaal precies tegenovergesteld. En we hebben signaal en weer niet, en weer wel, en weer niet, en weer wel, en weer niet. Maar we hebben niet 2 antennes, we hebben in werkelijkheid 16 antennes. En misschien staan er nog wel meer mensen om u heen te bellen. Wat kunnen we hieruit concluderen? Als je dus op een locatie staat waar de straling nul gemeten wordt, dan word je dus nog wel degelijk blootgesteld aan straling. Maar misschien zijn deze 2 signalen opgeteld helemaal geen nul. Laten we ze eens op elkaar schuiven en kijken wat eruit komt. Ik ben het toetje met het aluhoedje. Ik heb geprobeerd om het op een leuke manier voor u te brengen, maar 5G is een serieuze zaak. Het betekent het einde aan uw gezondheid, het einde aan uw privacy en het einde aan uw veiligheid. Lees u zelf in en zeg nee tegen 5G.